Nou, we zijn hier in Melderslo bij Ton en Corrie van de Pas. En jullie hebben een heel bijzonder verhaal, want jullie geven een bewegingsleer. Kunnen jullie daar iets meer over vertellen en ook hoe het heet? Want het heeft best een speciale naam, hè? Dat klopt. Shineng Qigong. En Shineng Qigong, dat is een woord wat wel herkend wordt. Qigong-vormen dat onder yoga-vormen valt. En Qigong is eigenlijk de basisvormen van elke bewegingsleer. En dat wordt vaak vergeten. Yoga is wel naar Nederland gekomen, maar Qigong is de basis ook van yoga en van Tai Chi. Been in. En herhaal. Rechterbeen naar voren. Hele goede oefening voor balans. Coördinatie. We hebben nou die kraanvogel geoefend, maar wat voor betekenis heeft die? Nou, die kraanvogel heeft een hele betekenis in de oefening zelf, dus tijdens de beweging. Zodra je je vleugels naar voren strekt, dat is het op de toekomst gericht. Je klapt je vleugels aan de zijkant open, je gaat door naar achteren en dat is het verleden. Als je daar goed in balans bent, dan weet je dat je het verleden goed hebt volbracht, dat je dat kunt handelen. En dan kom je in het nu. Dat is eigenlijk midden in de oefening. Als je daar gaat wankelen, dan kun je bij jezelf gaan aanvragen van... Ja, hoe staat het nu op dit moment met mijn gesteldheid, met alles in het dagelijkse leven, in privé, werk, etc. En als je dan weer de vleugels naar voren doet, dat is de toekomst gericht. Ga je daarin wankelen, heb je vertrouwen in de toekomst. Dus eigenlijk is het een hele veelomvattende oefening met toekomst, heden en verleden. En daar is een mens helemaal op gericht. Oké, dan gaan we even vast beginnen met het draaien. Ook de hoogte bepaal je zelf. Niet zo hoog, een beetje lager op 45 graden. Draai je handpalm omhoog, buik-navelhoogte en breng de schouderbladen naar elkaar. En druk uit. En wat zijn de reacties van mensen die bij jullie deze basiscursus dan eigenlijk volgen? Hoe vinden zij het? De meeste reacties zijn overweldigend. Ook dat je echt in je eigen lichaam komt en dan ook op ontdekkingsreis komt en dat je sommige dingen voelt waar je eigenlijk voorheen nog nooit gevoeld hebt. En het is niet zweverig, maar je komt eigenlijk een soort van thuis. Thuis in je eigen lichaam tijdens die beweging. En naarmate de bewegingen herhaald worden, voelt dat steeds vaker als thuiskomen in je lichaam. Ja, dat lijkt me heel fijn. En dat thuiskomen in je lichaam, dat ervaren de mensen dan ook al tijdens de cursus? Ja, de meeste wel, niet allemaal. Maar soms geven we ook heel duidelijk aan, je hoeft niet iets te voelen. Qi gaat toch je weg volgen. Als je aandacht aan bij de oefening is, dan heb je al effect. En dan ga je al vanuit je hoofd in je lichaam. En dat geeft al een heel positief resultaat.